Kist die mop van die vis die het een briljant plan hier? Nee. Die voelde in het wetten. Kom! Wat? Boots op! Lies! Ja. Oh my god. Waar is die verklaring? Die moeten we nou voorlezen. Nee. Mag één binnenbluwen bij de oren. Beste mensen, wij vieren actie voor een minderjarige asielzoeker, Lionel Machava. Hij mat het land uit, wil ze hier al jarenlang wennen en bij u zijn bestaan opbouwd had. Wij vinden dat minderjarige vreemdelingen met respect behandelen worden matten en een goede toekomst krijgen matten in uw land. Wij hebben er om eens ek net zelfs voor kiezen om hier geboren te worden. Dat had Lionel Machava ek net. Na alle ellende die hij meemaken had, oorlog en geweld, alleenig als bern op de vlecht, verdient hij een permanente verblijfsvergunning in uw land. En dat verdienen alle minderjarige vreemdelingen. Dank u wel. Wat ben je mee eersken? Wij willen van de minister-president de taszegging dat Lionel hier blijven mij. Ja, en alle oren minderjarige vreemdelingen. Oh shit, wij is gevangen deel. Maar die bent nog al een keer door de politie in veiligheid gebracht? Net alle jaar. Binnen zitten er nog 8 en die houden wij vast. En wij eisen dat je met het boodschap naar voort gaan en net binnen een afstand van 100 meter van de bus komen. Oors treffen we maatregels. Geen interviews. Hij met wapens? Ja. En dan wegwezen. Hup, oprotten! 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 Lieske. Wat hast du dir? Een beetje skrikkelitten, dat kent toch geen kweer? Maar toch wel. Oors hebben het voort verlenen. Ja, en nou? Nu kan ik nog wel even dwarren.